Attentie voor opname. Stilte op de set. Stilte op de set. En actie. Hey doe! Ja, de wintersleep is voorbij. En we binnen er nog. Ja, de Maya's hadden dus geen gelijk gekregen. Maar het is wel 2013. En het is wat tijd voor. Check! Op Nijsdag wensen de mensen elkaar altijd gelukkig naar hier. Maar zo het slagje altijd hier 2013 niet. Als een jongen hoed aliet ingevuld gaat met het vertrekje, komen de bijen uit Akker en Nes naar de nieuwe brede squallen. En komt het item natuurlijk voor het eerst uit Aquazoo. En hebben we weer een super puiken tricky. Dus check is back. Tialf stiert het weekend op zijn kop. Sven Kramer en Irene Wust waren Europees kampioen. En ook de orenmedailles gingen naast alle jaar naar Nederlandse reetrijders. Bij de vrouwen was zelfs het hele podium Nederlands. Linda de Vries tweede en Diane Valkenburg tredde. De nog maar 17-jarige Antoinette de Jong uit Rotterdam werd na een heel goed begin op de 400 meter uiteindelijk 5e in het eindklassement. In Ljouwert had Toonsje meer dan 200 bijen op het plein bij de oude hal een neushoorn vormen. 2 famkes van de middelbare squallen hadden het betocht. Ze willen dat elke niet weet dat de Afrikaanse neushoorn bij uitsterren bedriegen wordt. In Afrika werd er een soort op de neushoorn jagen. Omdat ze een proteïeld krijgen kunnen van de hoorn. Omdat ik niet alleen in Afrika wennen, ga ik daar dus een neushoorn maken. En toen kwam ik echt heel dicht bij een neushoorn. En toen vond ik het echt, het is een hartstikke mooi beest en het beest mij in de degen. Dus toen dacht ik, wist wat we toch, we beginnen met een neushoornactie. In Wolvergeer is vreed een bom gevonden bij het treinstation. Een reiziger ontdekt zijn verdacht pakketje en waarschuwde de politie. Die nam geen enkel risico en schakelde een bomverkenner en de explosieopruimingsdienst in om de bom onschadelijk te maken. Urenlang is het treinstation afzetten en in er vol spanning onderzoekt die naar het nuivere pakketje dat eruit zag als een echte bom. Blikken die dat het om een nepbom ging. De politie onderzoekt het nog wat de nepbom de del zetten had. Hey doe! Hij stoot de redens af van Zolderhelle, want het liep het er eindelijk op. De lijkt iets op de fretten. Want wat had dat Rijn net in de crisisvakantie? Koos beter zielen of surfen en reedrieden, dat zit er dus echt net in. En al dat Rijnwetter, dat zwaarde dus voor dat het wetter vies te heeg stier in de vjetten en in de marren. En daarom moest het Woudegemaal al dat wetter voortpompen. Het Woudegemaal is 100 jaar geleden bij de Lemmer bouwd en het grootste stoomgemaal van de wereld. Maar wat docht een gemaal eens? Ja, dan gaan ze allemaal water pompen van Friesland naar een meer. Maar ik ben even vergeten hoe dat meer heet. Dat mar heet de IJsselmar. Door het pompen van het water naar de IJsselmar gaat het waterpeil in de vjetten en marren in Friesland omleeg. Maar hoe kwam het water nou zo heeg? In oktober, november en december had het hier een protte rijnd. De groen neemt al dit water heel lang op, maar als het te wierd is, wil het niet meer en komt het land onder water te staan. In de Christvakantie stier het water dik 5 centimeter te heeg en moest het water dus voortmellen worden. Het gemaal draaide 4 dagen op volle toeren en dat wie een machtig gezicht. Gelukkig maar dat het gemaal onzetten is. Oors zien we wel versoepen kent. Versoepen in 2013. Ben je er al een beetje onwend dat het nou 2013 is? Of is het je spannend omdat het een ongeloofsgetal is? Maar ja, spannend of net, nu hast het hele eer te krijgen met dit getal. Wat denkst? Moeten we nou juist oppassen? Of moeten we juist er lekker niks van onloeken? Halit, bist je op reis? En dwars dat wel on in 2013? Hallo daar, Reinoud. Ik mij van de jongens sliepen in een hotel in Ljouwert en ik mij zelfs kiezen weer. En dit is een heel nij hotel en hier wil ik hinnen. En nee hè, ik jou echt niet dat 2013 een ongeluk brengt. En om dat te bewijzen, wil ik vannacht sliepen in Kemen
13. Hi, goedemiddag. Goedemiddag. Ik moet nog inchecken in kamer 13. Kamer 13? We hebben helaas geen kamer 13 in ons hotel. Jullie hebben geen kamer 13? Nee, daar hebben we bewust voor gekozen. Oh, maar het is best een groot hotel, toch? Ja, dat klopt. We hebben 43 kamers, maar geen kamer 13. Hoezo hebben jullie geen kamer 13? Gasten denken soms dat het ongeluk brengt. Dus vandaar dat wij de keuze hebben gemaakt om geen kamer 13 te plaatsen. Tweede verdieping. Voor alle kamernummers staat een 2. Ik ben dus op zoek naar kamer 2, 13. Kamer 2, Olven. Kamer 2, Tolven. Nou ben ik benijd. Dit moet hem wezen. Kamer 14. Nou ja, er is dus echt geen kamer 13 in het hotel. Apart. Maar ja, nou moet ik dus verder ziekje, want ik zal vannacht in een keer met tredje sliepen. Daar ben ik vers van plan. Seizoen 8, 9, 10, over. Over verdieping stelt het grootste hotel in Ljouwert. Niet tredje, helaas. Maar het lijkt het me sterk dat ik hier net in een keer met tredje sliepen kan. Goedemorgen. Kan ik u helpen? Ja, ik had misschien wat een rare vraag. Maar ga je hem echt een keer maar tredjen? Ja, we hebben inderdaad een kamer 13. Op alle etages hebben we een kamer 13. Ik vroeg me af, merken jullie nou ook dat er minder mensen naar een kamer willen met het nummer 13? Nee, daar merken wij helemaal niks van. Nee, alle zakenmensen die hier inkomen checken, die hebben geen problemen met nummer 13. Kamer 913. Top. En een 5 verblijf. Ja, dank u wel. Gaat lukken, hoop ik. Hebbes. Nog een tredje. Nou ben ik benijd. Yes. Oh, wat een mooie kamer. Ja, wat een uitzicht. Nou ja, sis, als dit nog een tredje is. Hey Aliet, hoe is het daar op kamertredje? Ja, super. Hele mooie kamer. Gigantisch bed en een prachtig uitzicht. Nou, ik dwaai je vannacht echt best te sliepen. Trouwens, wist je dat Ljoen in de kringen van Getallen al heel oud is? Toch meestal al heel lang. Dat weet ik van een heks. Wat zei je? Hast u mijn heks praat? Jazeker, bij de heks van Appelskeer. Ik ging de aasen alles over vertellen, maar eerst ging ik me natuurlijk even relaxed installeren in mijn eigen kamertredje. Tot zo. Oké, Aliet. Ja, die maar even lekker deel, dan zullen we die aanzet wel weer in Appelskeer. Dan gaan wij intussen even naar een oorplak met een A. Want in Akrum zit een spiksplinter squallen en alle 650 ben uit Akrum en Nes mochten vorige week voor het eerst naar die squallen ta. En dan zeker die zezen, dat weer best spannend. Iris Terpstra is een van die 650 ben. Tegeer met haar broerke Lars maakt het haar kleer om naar squallen te gaan. Vind tussen al die ben maar eens die eigen groep en die eigen juf. OBS Akrum bestaat nog net zo lang. Eerst weer de twaskwallen. De juf Boerenmaskwallen en de burgemeester Tanenskwallen. Aan de oorkant van het nieuwe gebouw is de christelijke squallen, de Doemnie Hasperskwallen. Malkoor de 650 ben. Eerst maar eens een kapstok reserveren. En het vak inrichten.
Ik kan me voorstellen dat jullie een aantal vragen hebben, want jullie hebben het allemaal bekeken. En er zal ongetwijfeld iets bij je opgekomen zijn van, oh juf, hoe zit dit? Hoe zit dat? Hoe gaan we dit doen? Hoe gaan we dat doen? Waar is het digibord of wat het ook wordt? Het digibord die komt waarschijnlijk morgen. En het wordt niet een digibord, maar ja, het wordt een touchscreenbord. En zo hadden Ben een heel soort vragen. Wat vindt Iris Eis van de squallen? Ja, ik vind het heel mooi. Het is allinij. Betere materialen. En, ja. Kan je eens even vertellen wat het grootste verschil is met de oude squallen? Ja, dat je vol lied zit. En hele oude materialen. En, ja, net zo mooi. Wat vind je het mooiste aan de squallen? Ja, tafels, helemaal nij. Sparkline. Maar het lokaal is nog net helemaal oud, hè? Nee. Vertel eens, wat gaat er nog gebeuren? Ja, met nog al die dingen ophangen worden. En de klok. En digibord. En er is nog wel meer net oud. Maar de gymnastiekles is ook wat aan de hand. Ja, we weten nog net echt precies van wie welk kleedkamer is en al dat soort spul. En het gymstel is onder, de douchen en de kleedkamers die ben boven. En als elke niet een beetje wend is, zullen we gewoon leerd en werken worden matten. Hoi, ik ben Remke Kleestra. Hoi, ik ben Sander Hiemstra. Hoi, ik ben Sjoerd Hellinga. Hoi, ik ben Nanja Weddinga en wij maken een hele hoge sprong. Zeg toch die trickie? Heksentoeren binnen het. Hocus pocus, BMX. Aliet is bij de heks. Wat betekent het getal 13 voor heksen? Dat is een geluksgetal. Een geluksgetal? Een geluksgetal. Wij vieren maanfeesten en er zitten 13 maanfeesten in een jaar. Wat zijn dat, maanfeesten? Dat zijn de volle maanden. Dus als het volle maan, het wordt 13 keer volle maan in een jaar. En dan hebben heksen een feest. Dus voor ons is het natuurlijk echt een goed getal. Het is juist iets heel positiefs. Absoluut. Waar komt het dan vandaan dat zoveel mensen vrijdag de 13e een ongeluksdag vinden of 13 een ongeluksgetal? Het heeft een beetje te maken met wat er in de Bijbel staat. Wat dan? Jezus, die op het laatste keer dat hij samen was met zijn discipelen, bij het laatste avondmaal, waren ze met z'n 13e. En die avond is Jezus ook verraden. Dus dat is een ongeluksgetal. Maar de hekserij bestaat al veel langer dan het christendom. Dus eigenlijk vanaf dat er mensen waren, zijn er ook heksen geweest. En wij hebben altijd, vanaf het begin af aan, 13 feesten gehad. Dus 13 is voor een heks een goed getal. Ja, dus u zegt ook 2013, niks om je zorgen om te maken. Een geluksgetal. Wordt het dan ook een mooi jaar? Heksen die werken met numerologie. En dat betekent dat wij kunnen voorspellen met nummers. We voorspellen met onze bol, we voorspellen met runen, maar we voorspellen ook met cijfers. En hoe doe je dat dan? Nou, dan gaan we ze optellen. Tel ze maar eens op. Dus 2 plus 0 is 2, plus 1 is 3, plus 3 is 6. Dat is 6. En als je dan kijkt naar wat voor getal is 6 in de numerologie, dan is 6 dus een gelukkig getal. Het wordt een heel gelukkig jaar, een fijn en een warm jaar. In het gezin, je gaat meer dingen met z'n allen doen. Dus
zeg maar even, als vaders en moeders heel hard moesten werken, gaan ze nu veel meer met de kinderen doen. Het wordt veel gezelliger thuis. Ja, dus onzin met al dat negatieve gedoe over 13. Het wordt gewoon een heel goed jaar. En ik kan dus vanavond met een gerust hart in hotelkamer nummer 13 slapen, zonder idiote rare dromen en gekke dingen. Ik denk dat je juist heel mooi zal dromen. Fijn. Oké. Slaap lekker daar. Ja, dankjewel. Lekker koesaliet. Oh, hoi. Ja, je zou wel denken, wat zit ze nou vreemd te zien in dat lege, ja, verbluw hier, hè. Maar ja, je sliepen de skilpadden. Sst. Ja, het is natuurlijk wel vreemd dat ze oordij sliepen. Maar ze zijn op het moment in de winter sliep. Ze doen dat omdat het natuurlijk de temperatuur die ja, wordt kouder, de omgevingstemperatuur wordt kouder. Dus ja, hun lichaamstemperatuur wordt eigenlijk ook kouder omdat ze koudbloedig zijn. Dus ja, dan worden ze zelf ook heel traag. En kan ze eigenlijk genieten vinden. En ja, het is wel belangrijk dat ze dan in wintersliep beginnen. Dan doen ze onder water, omdat het altijd heel koud wordt. Dus nou is het water nog net bevriezend, maar straks als het echt heel koud wordt, dan bevriest de bovenste laag van het water. Nou ja, en dan is het wel belangrijk ja, dat ze ergens onder water toch een beetje warmte krijgen. En hoe dieper dat ze zitten, hoe warmer het er is. Ze kunnen heel lekker tussen de modder en tussen de bladen ja, lezen beginnen. En op die manier kunnen ze hunzelf toch een beetje warm houden. Dus ja, warm is ongeveer 4 graden, daar kun je een beetje aan denken. Ze ja, bloeien leven omdat ze dan eigenlijk vaak de winter sliep. Zwaar dat ze heel veel eten hoorn hebben. En op die manier zwaar ze ervoor dat ze een vetreserve hebben voor in de winter. En die broeken ze dan eigenlijk op. Laat die bitches en dan liet maar lekker sliepen. Dan jou ik intussen nog even wat priesjes voor. De digitale camera's van het mooiste misbaksel in groep 8a van de Thomas van Aquinas School in Snits met hun oliebal eend en naar Sietske en Gijske Jorvert met haar vieze pannenkoek. Lokbeenske. Dit wiel bij de eerste check van 2013. Ga je met checknice nog net op school, bestel het dan snel voor een crisisprijs. En show natuurlijk even op check.hives.nl. Zak net rood is, want na je weekend check ik je weg. Hallo!